Na een belangrijke ontdekking in de Maka Central 1-put in blok 58 voor de kust van Suriname, is Apache Corporation nu op zoek naar olie bij een tweede prospect in het blok, waarvan rapporten aangeven dat het er zeer veelbelovend uitziet. CEO en president van het bedrijf heeft tot nu toe gezegd dat de resultaten van het prospect van Sapakara West 1 bemoedigend zijn. In zijn winstpresentatie voor het vierde kwartaal van 2019 zei Apache dat het leeuwendeel van zijn 2020 budget werd toegewezen aan operaties voor de kust van Suriname. Hierdoor zal ongeveer $200 miljoen worden gestoken in exploratie en taxatieboringen voor de kust van ons land. Apache heeft een operationeel belang van 50% in blok 58 en de Franse oliemaatschappij totaal 50% in de andere helft. Apache houdt ook een belang in het naburig blok 53. Op 7 januari had de maatschappij een significante olieontdekking aangekondigd in de Maka Central 1-put in blok 58. Dat uitwees op de aanwezigheid van koolwaterstoffen in meerdere gestapelde delen van de Companion en Centurion intervallen en die zowel olie als gascondensaat bevat. De partners werken aan een beoordelingsplan dat de komende maanden zal worden voorgelegd aan het Surinaamse staatsoliebedrijf Staatsolie. Kreisman zei dat het waarschijnlijk is dat een derde en vierde exploratieput in het blok zullen volgen, waar het contract van het nobele Sam Croft boorschip onder contract bij Apache in juni afloopt. Dit jaar plant Apache totale investeringen in stroomopwaartse olie en gasuitgaves van $1,6 miljard tot $1,9 miljard US-dollar, maar kan de activiteit verminderen als de olieprijzen terugvallen van het huidige niveau.